boy, ja, yo. Waarom word ik bekeken? Als ik daar kom met mijn boys, mijn shirt is niet gestreken. Toch heb ik girls om me heen. Waarom nou? Boy, they look at me now. Waarom nou? Boy, they look at me now. Waarom word ik bekeken? Als ik daar kom met mijn boys, mijn shirt is niet gestreken. Toch heb ik girls om me heen. Waarom nou? Ik word bekeken in die ollo, ik heb fris aan. Ik ben met de gang, ha, nu wil je wel hier staan. Ja, om me heen, ja die dames die gaan domlo. Ik heb mix in mijn kop, maar dat gaat je niks aan. Domme locatie, maar die dames zijn al van de kaart. Veel stroom in de tent, ja ik zet een snelle vaart. Ja, Am gaat nu met me mee, ik heb niet eens veel gedaan. Ja, Am gaat nu met me mee, ik heb niet eens veel gedaan. Je weet dat ik dom kom, heet als de zon kom. Je chickie is de weg kwijt, ik zeg er ik ben TomTom. Mijn shirt is niet gestreken, ik heb vodka in mijn beker. Schatje mag het voor me drukken, als je los gaat net je veten. Mijn boys die zijn lid, nee het ligt niet aan het licht. Vandaag doe je wat je wilt, girl, niks is verplicht. Mijn boys die zijn lid, nee het ligt niet aan het licht. Vandaag doe je wat je wilt, girl, niks is verplicht. Waarom word ik bekeken? Als ik daar kom met mijn boys, mijn shirt is niet gestreken. Toch heb ik girls om me heen. Waarom nou? Boy, they look at me now. Waarom nou? Boy, they look at me now. Waarom word ik bekeken? Als ik daar kom met mijn boys, mijn shirt is niet gestreken. Toch heb ik girls om me heen. Waarom nou? Ara is de nickname, je hebt van me gehoord toch? Yo wifey die druk ik en ik ga er vandoor toch? Maak je niet druk, ik heb er goed behandeld. Ik handel in handel, ik heb het onderhandeld. Ik ben technisch, geef bekkies aan vrouwen. Jij bent een boeler, kom niet in mijn zone. Ik heb dames om me heen, ik word bekeken. Ik ben het al gewend, ik geef les net een meester. Oh wow, de booty die is wauw. Oudje is een fliek, zeg er waarom kijk je nou? Mijn gang is aanwezig, ik drink niet een beetje. Mijn gang is aanwezig, ik drink niet waarom een beetje. Word ik bekeken? Als ik daar kom met mijn boys, mijn shirt is niet gestreken. Toch heb ik girls om me heen. Waarom nou? Boy, they look at me now. Waarom nou? Boy, they look at me now. Waarom word ik bekeken? Als ik daar kom met mijn boys, mijn shirt is niet gestreken. Toch heb ik girls om me heen. Waarom nou?